Snap jullie deze comment? Ik niet namelijk. Ik weet niet wat ik erop moet zeggen. Alleen wil ik wel gewoon even de ruimte nemen om deze man zijn podium te geven. Want blijkbaar is hij op zoek naar een beetje aandacht. Wil hij mensen raken door hun trauma te gebruiken tegen hun. Dus omdat een vrouw verkracht is in het leven, mag die vrouw dus nooit meer over seks praten. Is dat zo? Zeg maar de reden waarom mannen vrouwen verkrachten. Omdat je dan wil dat ze nooit meer van seks geniet. Is het een reden? Dan ga je me nog vragen of mijn poenie tijdens het verkrachten is gegeten. Wat is je fucking punt? Waar komt deze disrespect vandaan? Wat is het aan jou dat je dit in mijn gezicht wil gooien? Want je kent mij niet. Je kent me alleen maar via TikTok. Je weet de details niet. Je weet niet wat ik doormaak in mijn dagelijkse leven. Maar je wil wel dit tegen mij zeggen. Waar haal jij jouw audacity vandaan? Ik snap er helemaal geen enkele move van gewoon. Ik vind het zo triest. Echt zo triest gewoon.